komen. Ik kan wel een vragen stellen van Tuurlijk. een papiertje. Parasomnia's is als je 's nachts in je slaap dingen doet. Soms noemen ze het nachtterreur. Ja, de een slaapwandelt, dat kennen we allemaal. Maar je kunt ook dingen zien. Je kunt ook slapen met je ogen open. En in de tijd van dat ik Parasomnia schreef, de plaat, toen had ik zelf ook daar last van. Verzamelnaam van klachten en verschijnselen van bepaald gedrag tijdens de slaap. Wilfred, Dan zijn we weer. daar zijn we weer. Na 25 jaar. Aan jouw huiskamertafel. Ja. En volgens mij hebben wij in jouw huis ook heel veel gezeten. Ik heb ook heel veel meegegeten bij jullie. En ondertussen hebben we ook nog een album gemaakt. Ja, maar dat was wel een ander huis. Ja, en een ander, maar goed, het leven gaat verder. Maar dat maakt niet uit dat we elkaar weer gevonden hebben. Dat is het belangrijkste. En dat komt volgens mij ook wel door het maken van het album. Hè. Ja, het is 25 jaar geleden. Daarvoor hadden we natuurlijk al het plan, maar dan weet ik niet meer precies hoe dat plan dan tot stand kwam. Nou, dat is jammer, want ik wou juist aan jou vragen van, weet jij nog hoe wij elkaar hebben leren kennen? Want Ja, leren kennen, dat was wel makkelijk. Dat is wel makkelijk. Maar dat was al veel verder daarvoor hoor. Ik denk in 1994 dat ik eens een keer op visite ging bij iemand met mijn toenmalige vriendinnetje in de flat aan de Heiningen. Ja? En daar stapte ik binnen en daar stond er, aan de rechterkant was volgens mij de slaapkamer, stond de deur open, stond een bed en er zat iemand met een gitaar te zingen en te spelen. Een soort verborgen geheimpje. En, dat was de eerste keer dat ik jou leerde kennen. Dat is mooi dat jij het nog weet, want ik herinner me dat niet. Maar dat was inderdaad mijn slaapkamer. Ja. Dat is Grappig, cool. ja. Bij Peer. Bij Peer inderdaad. Ja. Ja, en dat was ook maar een flitsbezoek of zo hoor. Maar nee, want het ging dan wel verder de woonkamer in. Maar het bijzondere was dat je op de achtergrond bleef horen en dat heb ik altijd wel onthouden. Maar... Het was niet het begin, want eerst heb ik nog een plaat opgenomen bij Peer, dat heette Burnout. Terwijl toen had niemand nog een burn-out, dat ging over totaal iets anders. Dus Burnout was de eerste en daarna kwam Parasomnia's. Dus het is eigenlijk de tweede plaat. Ik zat net in de foto te kijken, die spoorlijn is weg hè? Die spoorlijn is weg, ja. We staan nu in Zeeland. Dat is inderdaad op het hoesje zelf, kijk ik net een andere richting, maar het is wel dezelfde fotoserie. Ja. Want die foto's zijn toen gemaakt door John Postumus. Ik heb toen met John Postumus een hele fotoshoot gedaan. Dat was volgens mij de eerste keer voor mij. En toen hield ik nogal van die oude mannetjeslook, zoals ik het zelf noemde. Ik was nog steeds fan van Gilbert O'Sullivan. En die had ook die look, zo'n pet. En hij had dan nog bretels en kisten en een soort korte broek. Echt zo'n jongetje, Siske de Rat eigenlijk. En toen zijn we daar bij het spoor allemaal foto's gaan maken. Dat vond ik prachtige foto's, dus die heb ik gekozen voor de hoes. Die hoes, dat was in die tijd, je kon niks digitaal maken. Dus ik kreeg gewoon van die John foto's die hij zelf heeft afgedrukt waarschijnlijk. En die sneed ik dan zelf en die plakte ik dan op een papier met zelf uitgeprinte letters. Uit de computer dat wel. En dan ging ik daarmee, dat was dan mijn master, ging ik daarmee naar de copyshop zo van deze wil ik graag 30 keer of zo. 30 keer. Jij hebt nog de originele cassette, mogen we die eens bekijken? Ja, dat is zo'n mooi ding. Ja, dus tenminste, dat heb jij eigenlijk gemaakt. Dus als er iets over verteld moet worden, dan kan je het zelf eigenlijk beter. Ja, Want... ik heb er ook eentje en ik weet niet eens hoeveel ik er heb gemaakt toen. Er zat helemaal een boekje bij. Ja. Met tekeningen en foto's. En teksten. En de teksten en wat wie heeft gedaan op de... Oh, je staat er ook tussen? Ja, zeker. Moet je kijken, zeker. ik ben het vergeten om te kijken. In die tijd, 1997, was ik zo 21 jaar. Ik werd in augustus 21 jaar. Hoe oud was jij? Dan 26 of zo? Ja, ik kom van 71. Dus ja, dus ik denk 26. Dus allebei eigenlijk nog heel jong als je er nou op terugkijkt. Ja. En mijn gemoedstoestand in die tijd, kan me herinneren dat ik echt op een hele donkere plek zat. Het ging echt niet goed met mij. Toen we die opname maakten bij Wilfred was ik niet in mijn beste plek, zeg maar, in mijn hoofd. Is daar een koppeling in, denk je, tussen creativiteit en hoe je je voelt?
Ja, dat denk ik wel. Maar ik vind, als ik terugkijk, vooral knap dat ik überhaupt die plaat dan heb kunnen opnemen. Eigenlijk snap ik daar helemaal niks van. Dus ik heb werkelijk alles wat ik voelde, heb ik daar gewoon daarin gestopt. Het klinkt misschien heel dubbel vraag, maar juist doordat jij zo was, kon je dat zo doen. Ja. En juist omdat je dat zo gedaan hebt, kon je misschien ook los gaan laten, sommige dingen. Ja. Ik hoor dingetjes uit dat ik denk van sommigen, daar weet ik wel van waar dat vandaan komt. Simpelweg omdat jij het uitlegde ook onderweg terug naar huis. Had jij een hele beladen dag achter de rug, misschien ben je zo heel dieper in, dan bracht ik echt gewoon een zoutzakje naar huis. Ja, dat herinner ik me niet hoor. Ja, en dat ik jou dan de volgende dag weer terug op me halen. Wat kwam je mij ophalen met de auto? Ja, met de auto, vaak. Of je kwam zelf met de fiets, denk ik. Of gitaar bij natuurlijk. Of je liet hem staan, maar jij hebt hem niet laten staan. Maar ik kan me nog herinneren, morgen doen we dit. En je kwam toen aan, toen werd het iets anders. Ik heb een nieuw liedje geschreven gisteren en daar wil ik gelijk opnemen. En dat was Being Welcome. Dat ken ik me herinneren. Bring me someone who doesn't wanna be loved. Bring me someone who wants to be alone. Jij hebt dit album opgenomen Ja. en gemixt en eigenlijk ook met mij samen geproduceerd. Dus je was gewoon, we waren eigenlijk samen de producer van... Ja, het ging op een hele spontane, experimentele, vrolijke... Ja, weet ik niet. Ik bedoel, ik had nog niet zo lang een sporenrecorder. Die hebben we kunnen kopen ook op een hele bijzondere manier. Ik werkte bij Rijkswaterstaat, dus ik ben toen heel wat minder in de muziek gaan doen. Ik stond altijd langs de snelweg. Europoorten moesten verbreed worden voor de Maasvlakte 2 die gebouwd moest worden. En het eerste jaar dat ik gewerkt heb, had ik zoveel reiskostenvergoeding over dat ik daar die sporenrecorder van kon kopen. Ik denk van, ik was altijd drummer, ik kon niet drummen blijven doen. Ik moest wel van mezelf in de muziek blijven, verbonden blijven. Het was in een vakantie, we hebben een week gepland. Ja. En ik had een kamertje vrij in het huis en daar had ik een studiootje gemaakt waar je kon zitten. Mijn basgitaar, alles stond er, mijn percussie, alles. Ik had het helemaal ingebracht. Dat we dan zonder versterkers allemaal direct in en die sporenrecorder konden gaan opnemen. Het was wel nieuw voor jou, dat herinner ik me. En je had ook wel iemand nodig gewoon waar je het allemaal mee kon uitproberen en testen. Ja, dat was het mooie eraan. Ja. Want dan maakte waarschijnlijk, als je die nummers allemaal af gaat lopen, er zitten hele bijzondere effecten in zo af en toe. En die kwamen spelenderwijs. En dan vonden we wat en dat is dan de kracht voor jou weer. Van wow, dat vind ik gaaf. En daar haak jij dan zelf op in. En dan hoefde ik alleen maar op record te drukken en dan helemaal verrukt in een hoekje staan wachten tot je klaar was, kon ik erop stoppen. Zo weg. Laten we het eens hebben over Favorite Star. This tasty roasted steak I have for you. Your favorite sauce is on top and along the side. My pride and joy, oh you are my favorite star. You're my favorite star. Minor is fine by me, dear. Dan denk ik van, ben ik nou weer een liedje in mineur aan het spelen? Oh. Oké, mineur is prima. Laat het maar gewoon. Ja, maar er zijn ook stukken dat ik denk van, waar gaat dit over? Tasted roasted steak I have for you. Your favorite sauce is on top and along the side. My pride and joy, you are my favorite star. Favorite Star, die is anders tot stand gekomen dan de rest in dat bovenkamertje. We hadden in die bovenkamer, dus echt serieus werk. We hadden nog iemand bij toen, dat was Fons. Ja, Fons van Loenhout. Ja, en gelukkig zo'n VS880, die pak je op en die sleep je naar beneden, zet je op tafel. Ik had een bijkeuken achter in de tuin staan, met de deur open. Het was volgens mij een redelijk, toch wel warme dag, maar er waren wel buien. Dat zijn we gewoon gaan opnemen in de bijkeuken.
Met slippers in de regen, buiten, Ja. onweer. Wat toevallig precies getimed Heel viel. goed getimed was dat. Met fietspompen hebben we gestaan gelachen. Joh. Ja, De en de percussie was ook heel vet. percussie heb ik dan ook inderdaad gespeeld. Een van de latere nummers. Dat is heel fragiel. Love connects us together. My sister is dat volgens mij. Klopt dat? Ja, dat is My Sisters. Ja. Blood connects us together. It teases me every night. You're standing in the dark because I don't know what you're like. Er zit één stem die doet zeg maar de lage, de basis. En dan zit er een stem boven en die is heel trillerig en fragiel inderdaad. Klopt. Ja, dat vind ik zo, En zo mooi. het is wel mooi, want in die tijd, ik heb 2 halfzussen, maar in die tijd had ik ze nog nooit ontmoet. Maar ik had net gehoord van, Waar je deze had. je hebt ze, Ja. maar we weten niet waar ze zijn, we gaan ze nog zoeken. Ja. Dat was het moment dat ik overal waar ik ging, als ik uitging, dacht ik van, hé, lijkt dat meisje of die vrouw op mij? Is dat misschien mijn zus? Of dan kwam er een zangeres uit België naar de Botte Hommel. En toen dacht ik, oh, ze heeft toch wel een beetje mijn neus. Is dat dan mijn zus? Dus dat was die periode dat ik dat had geschreven. Maar wat mij ook opviel toen ik daarna ging terugluisteren, is dat ik een hele jonge Ellie hoor, zeg maar, qua stem. Dat is allemaal best wel wat hoger. En dat ik ook voor het eerst eigenlijk aan het experimenteren was met tweede stem en harmonieën. Ja, de vierde stem is ook fantastisch. Ja, maar bij die eerste opname bij Peer, zeg maar, Burn-Out, dat was volgens mij gewoon alleen gewoon gitaar en zang. Ja. En dit was mijn eerste mogelijkheid om echt te experimenteren. Dus ik hoor mezelf spelen, vallen, vals gaan soms. En naarmate het einde toe, zeg maar, de nummers steeds beter werden voor mijn gevoel, werd dat steeds sterker en sterker. Dus ik denk dat ik echt in die maand, wat het zal geweest zijn, heel erg gegroeid ben in die tweede stemming. Ja, want op Monster Get To Me, ik had zitten kijken in mijn boek. Je weet dat ik tegenwoordig 4-string gitaar speel. Dus ik heb 2 snaren eraf gehaald en een speciale stemming. Maar Monster Get To Me, dat was het derde lied dat ik ooit schreef op die 4-string. Dus dat was toen ook al. Dus die 4-string heb ik ook al 25 jaar, wat ik wel heel bijzonder vind. Ja. Die percussie die jij erbij doet, jij voelde gewoon aan, want er zaten ook vertragingen in, in dat lied. Ja. En dan heb jij dat later die percussie toegevoegd en jij gaat gewoon helemaal mee in die vertragingen en snel. Dat voel jij heel goed aan. Will you ever come to know? Yeah. Will you ever come to know? Yeah. I really don't know. Yeah. You really don't know. Ik wou het hebben over Oh Dear. En dat begint met een deur die keihard dichtknalt. Dat is jouw deur, toch? Ja. Pruisenlaan 72. Ja, en Ja, zo hebben we heel veel dingetjes stiekem opgenomen hoor. Kleine geluidjes gemaakt met microfoontjes erbij ook. Ja, voor elkaar wel grappig. En waarom wilde ik dat? Of wie kwam daar dan mee dat die deur dicht moest? Weet ik niet. Ik denk dat jij het toch was die er wel een idee bij had. Want het past wel bij de tekst op zich. Van aan het einde zeg ik, wouldn't let you in, I wouldn't let you in now. Oh Dear ging, ik weet ook echt niet over wie het ging, maar waarschijnlijk over een man. Die eerst graag kwam. Nou, weet ik veel wat het verhaal was, maar in ieder geval was die niet meer welkom. Zo van, ik laat je niet meer binnen. Eerst wel, maar dan heb je dit en dit en dit gedaan. Nu mag je niet meer binnen. Dus er zit meer een soort passie en woede achter. Ja. En dan krijg je vanzelf dan dat... Heb je dat vaker? Wat? Woede en passie? Nee. Ja. Ja. Maar als ik mijn liedjes schrijf, dan krijg ik altijd de eerste regel. En de eerste regel van Oh Dear is... Oh dear,
You got yourself another hand to hold. Nou ja, dat zegt het allemaal. Oh dear, I would have liked to see that smile. Oh dear, couldn't hold on to my strong arms. Lost all your charms. Oh dear, oh dear. Oh. En daar speelde jij de drums met brushes. Ja, leuk. Super mooi. Toen had ik nog een stel. Die heb ik later verkocht. En het handklappen, dat was met Jan Marius Gijzer. Ik denk dat hij toevallig langs is gekomen en dat hebben wij dan weer wel in de bijkeuken gedaan waarschijnlijk. Ja, kijk, bij mij was het een soort van open huis ook af en toe. Ja. En dan kreeg je zelf dat die toevoeging, ja, dan nodig is. Jij vond dat niet erg. Nee. En omdat het toch het belangrijkste al gedaan was en het om de toevoeging ging, was het misschien toch wel leuk om de nieuwe mensen kennen ook. Ja. Zoals kennen ons. Ja. En Great Dove, Wat vond jij daarvan? nou, heftige tekst. Ik dacht dat je, misschien ook wel duidelijk, maar in ieder geval dat je over je vader zat te zingen. Misschien heb je er ook wel dingen in verwerkt, maar voor Nou. mij ging het vooral over hem. Ja, en ik zat er naar te luisteren en ik heb erbij geschreven lugubere tekst, uitroepteken. Ik denk dat ik het symbolisch gezien heel mooi filmisch, of hoe zeg je dat? Heel mooi filmisch heb kunnen verwoorden. Dat het een soort gevoel opwekt van wat ik heb vaak gevoeld toen ik bij mijn vader woonde. Dat denk ik eigenlijk. As you pushed my head in so I could drown. How can you hold a dead body in your hands? Be sure I'm really dead before you bury me in there. Maybe, dear friend, you go down with me as well. Ik wilde het ook hebben over het liedje Cha Cha. Ja, dat is echt een leuk liedje. Ook weer, die bassist was geen Fons en ik ook niet, dat was jij echt zelf. Ja, nou, ik zat daarnaar te luisteren en ik merkte dat in de mix, het begint met gitaar, dat de gitaar wat harder staat dan de bas. En dan als het rustige stuk begint, echt de coupletten, dan wordt de bas. Wordt de gitaar naar achteren geschoven en dan komt de bas echt mega in your face. Nee, echt, als je naar die bas luistert, dan hoor je ook een soort, als ik er nou naar luister, dan hoor ik een soort, een trage eend. Een waggelende, trage eend of zo. Ja, dat was ook de bedoeling volgens mij, want het ging ook iemand die er op die manier een beetje bij liep. I wiggle when I walk. Ja, precies. Ja, Band when I talk, niet zo, maar precies. Ja. show off. Maar een totaal andere stijl vind ik dat liedje dan alle andere liedjes. Klopt, dat is leuker aan. Ja. Je hebt op zich volgens mij in die volgorde wel een beetje gezocht van een volgorde met een naar de verandering, zeg maar. Maar het is geen één liedje hetzelfde. Mhm. 1, 2, 3. Anyone can see it is she. It is she now talking. It is she now talking. Dus daarmee wou ik aangeven van alles wat ik hier zing, dat ben ik niet. Want dat gaat ook specifiek over een persoon die toen in mijn omgeving was. Ja. En dus ik probeerde met de muziek, met de bas, probeerde ik haar verleidelijke manoeuvres en haar flirterige gedrag probeerde ik na te bootsen. I wonder why all the guys stand in a row as I walk by. I'm not doing anything on purpose. Maar deze, ja, kijk, dat vind ik zo mooi aan Being Welcome, Cha Cha. Alle nummers die hadden allemaal een eigen
sfeer nodig. En dat is ook gelukt. Ja. Daar verstoor jij ook op. Anders klopte jouw liedje niet. Want jij staat echt wel achter elk liedje wat jij schrijft. Dus dat komt dan vanzelf zo terecht. Er is gewoon zo ingedraaid. Wij hebben samen zitten mixen volgens mij ook. Dat heb ik niet alleen genomen. Nee, ja, samen. Dus dan op dat moment beslis je dat ook en dan zet je dat in en dan luister je terug, dan is het goed. Ja. Nou, sommige dingen, je luistert naar al die muziek. Ik hoor ook heel vaak in die liedjes Tori Amos. Een soort type zang. En Kate Bush, want daar luisterde ik toen gewoon heel veel naar. En veel later ben ik naar PJ Harvey gaan luisteren. Dus die invloed hoor je nog niet. Het is echt puur Kate Bush, Tori Amos en Korn. Leuk. Ik wou het eens hebben over Not Right Now, oké? Als ik naar dat liedje luister, dan hoor ik heel veel irritatie en woede en een overdrive op de gitaar. Dan denk ik dat het gewoon mijn gitaar was waar jij een overdrive overheen hebt gezet. Klopt. En als ik daarnaar luister, Not Right Now, oké, dat begint met een sample van mijn moeder die dat heeft ingesproken. Eigenlijk wel heel grappig. Not the right now. Not the right now. Not the right now. En dat nummer is zo heftig beïnvloed door Korn, want ik luisterde op dat moment echt van 's ochtends tot 's avonds Life is Peachy, dat album van Korn. Wat mij opgevallen is, sommige liedjes die speel je dan rustig, maar die hebben wel een structuur, dan kan je makkelijk een metal nummer van maken. Ja. Ook de zang. Sommige stukken dat jij het samenzang zingt, Ja? hoor ik wat ze bij System of a Down ook zoveel doen. Die zang doen ze ook heel mooi akkoordachtig maken. En dan denk ik, ja, de manier zoals je het zingt, ook ritmisch en zo, het zou best kunnen dat als je dat stoer van geluid zou maken, dat je daar een vet rocknummer van kunt creëren. Ja. Misschien je tempo nog wat versnellen, maar Ja. dan is dat het enige. You're the slim one. He called me up and tells me he's in love with the smallest, skinny one. No one should ever care, but you're still standing there. And hey, skinny is in, so she's in. And I'm out here wondering what the fuck I'm all about. Would be hanging on to these strings if I could be happy like we're all happy forever. We're all happy forever. Ja, en dan het einde is heel creepy. Ja. Just not right now. Ja. Right. Fluisterstemmen en dergelijke. Boosheid is een emotie en muziek die zit vol met emotie. En boosheid is een emotie die onder de mensen vrijwel niet gewaardeerd wordt. Hè? Die is onacceptabel, daar is geen ruimte voor. Maar op het moment dat je dus boosheid in de muziek stopt en mensen kunnen zich inleven, dan krijg je complimenten. En dat is het bijzondere dan, als je je boosheid om kan zetten en een gevoel waar anderen hun boosheid in kunnen leggen zonder dat de boosheid dan gericht is naar mensen, dan heb je iets waar je verantwoord boosheid Dan is uit. het ook ineens acceptabel. Ja, je kunt daar zo dus gewoon begrip door krijgen en dus mensen die waarschijnlijk soortgelijke gevoelens hebben als jou. Ja, het is een heel kort lied volgens mij. The light you bring is unsure. It flickers as I bow and breathe. You bring your flows to my door. I ignore, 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 ignore. I'm no bloody whore. Het is
is een soort intro voor het hele album. Eigenlijk zet het gewoon de toon voor mij. Zeg maar, je doet de deur open en dan zo van dit is de toon van het album voor mijn gevoel. Wat mij opvalt is dat het woord bloody horror, of horror vooral, dat vaak terugkomt. Ja. Dat vond ik opvallend. En dat het gewoon heel een beetje rare en soms creepy liedjes zijn. Dus dat zet gewoon alleen maar neer van misschien mijn dromen die ik toen had en met die parasomnia's. Share the bread, he said as he swallowed quickly now so that no one can see. Share the bread and hand it over. He will ask none to keep me, and the faces fade and Als je luistert naar Listen to Your Radio, dat zijn 3 liedjes inderdaad, een verzameling. Maar die liedjes, als ik ze speel, is het gewoon gitaar en zang. Maar er zit vooral bij die tweede, even kijken op mijn speakbriefje, Moody Wood. Er zit een effect op die stem. En dat maakt de track gewoon. Ik heb dat effect niet verzonnen. Dat zit in jouw verhaal of in jouw apparaat en in jouw hoofd. Ja. En ik kreeg echt Kate Bush vibes. Klopt. Listen to Your Radio, daar hebben we een hele oude wereldontvanger gebruikt. Die heb ik alleen gevraagd van mijn vader. Ja. En dat was echt zo'n piepende, een beetje neuzig geluid. En omdat we uiteindelijk die 4 nummers wel een beetje als een radio-uitzending wilden over laten komen, was het belangrijk om toch op die klank van die liedjes richting die radio te draaien. En bij één van die 2 heb ik als ik het goed heb, een flange gebruikt, alsof dat die zo, maar dan niet te dik, want hij mag niet fluiten, maar hij moet wel een beetje meetrekken, zeg maar. En bij die andere is het volgens mij iets met een pitch shifter, maar dan in meerdere tonen, waardoor je met 1 stem het lijkt of dat je er 3 hebt. Maar eentje die is super hoog, die is misschien wel 3 octaven hoger of zo, die eigenlijk te hoog wordt zelfs en dan als je dan nog hoger gaat, dat die dan laag klinkt, zo switcht dat dan in het effect. Ja, dan maakt het weer bijzonder, want het doorbreekt de verwachting die je gewend bent. Continue to boycott the multi-party talks on the future of the project. Ik vind het wel een waanzinnig experiment. Ja. Ik vind het echt iets van, gebaseerd op toevalligheid ook, die er kwamen met gewoon doen. Ja. Het was een Roland VS880, mag je reclame maken toch? Very expanded. 5200 gulden kostte die. Dus dat was toen heel prijzig. En een jaar later kwam er het was een 8-spoor recorder, kwam er een 16-spoor recorder voor minder geld uit. Dus ik had me eigenlijk wel een beetje dom gedaan. En het mixen heb ik effecten toegevoegd, maar dat is hoofdzakelijk galm en eventueel delay geweest. Toen wij
gingen experimenteren met die klanken, toen hebben we echt een insert. Dus Meteen? die wet, hup, de klets. Ja. Dan kon ik later nog eventueel een stukje equalizer. Jij wou ook pas opnemen als het klopte. Dat ik meteen het effect kon horen. Omdat je daar je houvast aan had. Ja. Je moet niet door je effect in de war gebracht worden. Nee. Graveyard. Volgens mij ging dat over een vriendje van mij van vroeger, inderdaad, Shang. Dat is de basis. Ik denk dat dat door heel het lied heen ging, zeg maar. Dat ik vroeger een vriendje had op de middelbare en die is overleden toen. Maar er zit ook een soort refrein in en daar zit mijn levensmotto eigenlijk in. Truth is, I could never hate. Bring a serenade. I pour my life into all the cups of truth. Truth is, I could never hate. Bring serenade. Pour my life into all the cups of truth. Maar verder gaat het hele lied gewoon over verlatingsangst. Want het begint dus met graveyard en dan dat je iets wil vasthouden, dat je ergens voor wil zorgen, dat je het wilt verzorgen en dan gaat het kapot en dat je steeds meer wilt. I don't need to know which way you go when you leave me. Dus of iemand nou doodgaat of gewoon weggaat, het gaat gewoon over verlatingsangst. Ja. Ik denk als ik iets schrijf, dan komt er op dat moment alles wat ik dan voel, of waar ik last van heb, of waar ik blij mee ben. Dat kan allemaal, er kunnen 3 verschillende onderwerpen zeg maar, in één liedje gevangen worden. En is dat proces door de jaren veranderd? Nee, het is gewoon hetzelfde. En ik weet ook niet wat het proces is, want ik doe niks actiefs. Ik loop gewoon door het huis heen en ineens hoor ik de eerste regel of een regel met een melodietje en dan denk ik, oh, dat is leuk. Dan ga ik zitten en dan ga ik gewoon, pen ik het neer en dan komt de rest vanzelf. En laten we het over dark chicken clown soep hebben. You're the path I want to take. You cannot follow me. You cannot follow me. You cannot follow me. You cannot follow me to where I need to be. Ik schreef het in 1997. Mijn pad is voor mij alleen. Het zal niet makkelijk zijn, maar het is wel mijn pad. Maar ik zeg daar echt van, je kunt mij niet volgen. Je kunt me letterlijk niet volgen, maar je kunt me ook figuurlijk niet volgen. Want ik was all over the place. En nu heb ik dan pas dat liedje Mountains of Men geschreven. Waarin ik eigenlijk vraag, soort van uitnodigend van... Will you follow me where I go? Want het is gewoon hartstikke eenzaam als je alles in je eentje moet doen. Dus daar zie ik dan de link en een soort van groei viel me ineens op. Zo van, verdomme joh. Ja. Wat jij pas me ook nog eraan herinneren dat ik een groot koffieblik had. Ja, pollepel erop. Ja, was het pollepel Ja. of misschien... En zonder pollepel, when you and I aren't happening. Precies. You and I aren't happening. You and I aren't happening. Ja, met het master heb ik geprobeerd om wat meer diepte erin te brengen. Maar ook toen ik terugluisterde hoorde ik gewoon dat die mix van Wilfred overall gewoon hartstikke goed was. En een aantal nummers is hij echt ingedoken. Die vond hij waarschijnlijk zo goed dat hij daar meer tijd in heeft gestoken. Want die waren gewoon echt super, super goed gemixt. En ik heb gewoon over het geheel, de gehele plaat,
een soort sausje gegoten om het ook wat meer een geheel te maken. Omhoog qua volume en net wat meer diepte erin. Ik kan me zo goed inleveren in jouw liedjes. En, het is net als fietsen. Die verleer je nooit. Dat is met jouw liedjes ook. Als je ze helemaal omarmd hebt, dan vergeet je ze nooit. Dus dat vind ik het bijzondere eraan. Maar wat ik wel mooi vind is dat er zijn mensen die hebben dit gehoord. Het is 25 jaar oud. Het staat nu op Spotify en overal, maar nog steeds, het wordt niet veel beluisterd. Zo beroemd ben ik nou ook weer niet. Dus voor mij is het ook heel bijzonder dat jij dit weggetje met mij hebt bewandeld. Dat je erbij was aan het begin. En dat je het nog steeds zo gaaf vindt, de muziek en de liedjes. Dat wordt me heel erg duidelijk. En daardoor... Achter alles waar ik aan meedoe, sta ik volledig achter. Ja. Ik vind het knap als ik terugkijk van hoe ik er toen bij zat en bij liep. Dat de dingen die ik voor elkaar kreeg toen qua muziek en alles. En stoer, toch? Ja. Je vergeet soms dat het niet normaal is om je gevoelens zo openbaar te delen. Want voor mij is het gewoon, zo is het. I pour my life into all these cups of truth. Dat is het gewoon, zo is het. Zo doe ik het. Dus ik denk daar niet eens bij na. Maar als je het zo zegt, als 50% van de wereld dat niet doet, dan is het inderdaad best wel stoer en knap dat ik dat wel blijf doen. Ja. Wel. Ja, ik heb gewoon mijn eigen waarheid en hoe ik de dingen waarneem. Dus daar word ik wel meer, sta ik zeker mee in mijn schoenen en ik ben meer autonoom geworden. Dus dat als je vraagt van hoe ben ik over 10, 15 jaar, dan ben ik hopelijk nog wat ouder en wijzer. En dat me allemaal wat minder doet. Ja. Let's hope so. Nee, met het pareltje, dat vergeet ik niet. Nee, het blijft ook voor eeuwig, hè. Dankjewel. Alsjeblieft. En keep up the good works. Ja, jij ook. Wat je doet. Ja. Dankjewel. Goed gedaan hoor. Tot volgend jaar. Wow.